Goedenavond, zondag 8 december. Dit is het nieuws in Zeeland. De Middelburger Danny Vera is met een rollercoaster de hoogste nieuwe binnenkomer ooit in de top 2000. Hij kwam binnen op plek nummer 4. Nou, Danny was een beetje te druk voor een interview, maar hij wil ons wel te woord staan via WhatsApp. Hey kerel. Ja, Danny, wat was jouw eerste reactie? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Fijn dat zoveel mensen dit liedje leuk vinden. En eigenlijk bizar natuurlijk dat je zo hoog in een lijst komt. Wat vind je dan als je die top 5 bekijkt en jouw naam staat daartussen? Ik vind het ook wel eens grappig dat er zo'n liedje vanuit het niets hoog in een lijst komt. En ja, nu is het toevallig voor mij. Misschien volgend jaar weer iemand anders. Heb je het überhaupt gisteren nog gevierd? Wij gingen uit eten al. Dat was al gepland met vrienden. En in plaats van dat we gewoon witte wijn dronken, dronken we cava. Rollercoaster komt op oudjaarsavond om iets over 11 's avonds voorbij in de top 2000. Sinterklaas was de straat nog niet uit of we reden met z'n allen dit weekend massaal naar de winkel om een kerstboom. Ook bij kerstboomverkoper Carlo Rotte in Medeskerken was het druk. Als je vandaag de boom nog niet hebt, dan ga je voor een mindere keus. Dus dit zijn de toppers, dit zijn de duurste bomen. Dit is Nordman Excellent, 2,5 meter, 3 meter. En ja, die loopt het hardst. De duurdere bomen zijn als eerste weg. Had u een eisenpakket? Dat hebben we altijd, ja. Het moet mooi wezen, moet een mooie vorm wezen. Groot, klein? Een beetje groot, zodat alle ballen die we elk jaar weer opnieuw erin doen, er allemaal weer in passen. Elk jaar neem je toch weer nieuwe ballen. Onze kinderen vragen altijd, mam, doe je een grote boom dit jaar? Dus iedereen... Goed, die is het. Heeft u nou speciaal gewacht tot Sinterklaas voorbij is? Ja, daar hebben wij speciaal op gewacht. Ik zei tegen mijn kinderen, bij ons is dat gewoon traditie. Eerst Sinterklaas het land uit en daarna ga je pas op zoek naar een boom. We zien nog net de pluim van de stoomboot voorbij komen en we zwaaien Sinterklaas uit en we beginnen aan de kerst. We gaan zo dadelijk dus beginnen aan de wedstrijd tussen het Oostkapelle en Nieuwenhoorn. Sinds 1976 wordt er hier op Sportpark Duinhelm in Oostkapelle gevoetbald. Het complex ligt midden in het dorp en is geliefd. Nu heeft de gemeente Veren zijn oog laten vallen op de grond onder het sportpark. Wat betekent dat de voetbalclub en de tennisvereniging moeten verhuizen. En dat zien ze in Oostkapelle niet zitten. Wat wij weten, en dat hebben ze ook inderdaad in de raad gezegd, dat ze nu in elk geval deze hectares, zowel alle velden die hier zitten plus het veld van de tennisvereniging, dat ze daar in feite woningbouw willen gaan plegen. Omdat ze natuurlijk hier zien, dit is in feite mooie grond. Dan kunnen we misschien wel €300 per vierkante meter vragen. Dus ja, verdeeld maal de oppervlakte, dan kunnen we op die manier in elk geval kersen en dan kunnen we in elk geval zorgen dat in elk geval met de rond van Oostkapelle ook de plannen in de andere dorpen gefinancierd kunnen worden. De gemeente Veren heeft in oktober bekendgemaakt dat ze flink willen investeren in maatschappelijke voorzieningen in kernen, waaronder Oostkapelle. Nieuwe scholen, een nieuw dorpshuis, een gymzaal, alleen er is veel geld voor nodig. En Oostkapelle wordt dus nu geacht om inderdaad de financier te zijn van alle plannen die in de andere kernen van de gemeente Veren plaats gaan vinden. Het is eigenlijk een heel mooi plekje en wij willen het graag zo houden. We hebben veel sfeer op zaterdag en dat willen we zo houden. Maar stel nou dat de gemeente hier prachtige woningen zou bouwen voor starters, misschien eventueel voor jou in de toekomst. Zeker. Zou dat ook niet fijn zijn? Dat zou zeker fijn zijn, maar als het ten koste moet gaan van zo'n mooi sportcomplex en waar ik opgegroeid ben, zou heel erg zonde wezen. De clubs weten nog niets over een nieuwe locatie die de gemeente op het oog heeft. Woensdag is er in ieder geval in Oostkapelle een speciale vergadering van de dorpsraad. Hoek won in november geen enkele wedstrijd in de derde divisie. En het komt dit weekend ook op achterstand tegen Stedoco op het eigen sportpark Den Hoek. Geen goede start voor Hoek, maar het herstelt zich in de tweede helft. Kijk bijvoorbeeld even naar deze vrije trap in de maak van Roysel James. Hij deed het al eerder dit seizoen en nu weer verwoestend in de kruising. Het is de 3-2. Het wordt uiteindelijk 5-2 voor Hoek. En zo wint het voor het eerst in 3 wedstrijden weer een wedstrijd. Maar er was nog meer sport in de provincie. Bijvoorbeeld de Den Enkelcross in Kruiningen, waarop meer dan 125 atleten aan de start verschenen. De herenwedstrijd werd gedomineerd door deze Tim van den Broeke uit Vlissingen.
En bij de dames was ook uit Vlissingen Monica Sandersen de snelste. Zij won alweer haar derde crosscompetitiewedstrijd. Bij de heren gaat net als vorig jaar de winst naar deze Tim van den Broeke. Voor uitgebreide samenvattingen kun je straks kijken naar een aflevering van Omroep Zeeland Sport. Ruim 400 wandelaars liepen gisteren mee met de Kommetje Snertocht. Vanuit Sint Maartensdijk konden wandelaars kiezen uit routes van 5 tot 25 kilometer. Het traject liep onder andere langs de Oosterschelde en natuurgebied de Pluimpot. Natuurlijk stond er na afloop een kommetje snet klaar. Morgenavond bij Evenement van de Week een uitgebreid verslag. We beleven onbestendige dagen met veel wind en buien en natuurlijk ook regen. Maar vanmiddag was het allemaal veel beter met mooie opklaringen. Gaf de gelegenheid om even in Katzand inspectie te doen bij de reddingsboten. En ook op de dijk bij Schravenpolder veel wind, maar ook mooie opklaringen. En de schapen lijken er maar weinig last van te hebben. Vanavond en vannacht is het niet veel anders. De buigheid neemt toe en bij bui is kans op zware windstoten en ook op onweer vannacht. De windstoten kunnen snelheden bereiken tot 90 km per uur plaatselijk. En morgen ook een onbestendige dag met vrij vaak buien, maar later wordt het wat droger. De meeste windvlagen waarschijnlijk in de middag en de vroege avond. En de maximumtemperatuur is 8 à 9 graden. Na morgen is het allemaal wat rustiger, met een matig tot vrij krachtig wind meestal. Dinsdag zijn er flinke opklaringen en pas later volgt er wat regen. En woensdag en donderdag is er weer iets meer kans op een bui. En na dit korte weerbericht en de samenvatting van het nieuws in Zeeland van vandaag, zometeen ruim baan voor de sport. Blijven kijken dus. Meer Zeeuws nieuws vindt u op onze site die 24 uur per dag wordt ververst. Wat mij betreft nog een fijne zondagavond en heel graag tot morgen.